is, als die dames aan het borduren zijn, dan maak je een rijer om die tafel of zo. Of, wat gebeurt daar? Ik kan het niet, niet helemaal terug herleiden wat daar gebeurt. Nee, nou ja, het was bedoeld als een point of view. Sorry. Sinds vader is overleden, moet er toch geld verdiend worden. Dus gaan de dames, althans dat is één explanatie, gaan de dames tafelkleedjes borduren. En moeder komt binnen om te controleren of ze dat wel goed doen. Als je heel goed kijkt, valt er wel wat op het borduurwerk af te dingen, lijkt me. Maar, het was misschien ook het eerste tafelkleedje, wie zelfs weet. Dus er komt een point of view van de moeder. En dat rijdt zo rond de tafel. Maar er was natuurlijk nergens een ronde rails te vinden die in zo'n korte bocht om die tafel kon draaien. Bovendien was het tamelijk ingewikkeld. Voor de scherpte was het lastig. Het is gedraaid met 100 mm macro. Macro lens, dus, die gaat dus heen en weer in focus. Dus dat zag ik niet zo zitten. Dus ik had bedacht van tevoren om een draaiplateau te maken van twee platen rond multiplex. Met een grote bout in het midden. Daarop een aantal balkjes geschroefd, zodat de tafel en de dames op de draaiplateau zaten. Kon ik de camera gewoon rustig stil laten staan op het statief. En lagen er 3-4 mensen op de grond, steunend en kreunend, om dat hele spul rond te draaien onder me door. Dus dat was een stuk makkelijker. En zo is het gemaakt. Dag, vriend. Budget is iets meer voor de producent, denk ik. Weet je het uit je hoofd? Nee, ik weet het niet uit mijn hoofd. Maar uiteindelijk was het toch ook doorslaggevend de testjes die Peter mij liet zien. Dus het ging uiteindelijk om de kwaliteit en om wat je dus kon doen bij het licht van volle maan. Dat was eigenlijk doorslaggevend om op deze manier verder te gaan. Ja, het is best vrij moeilijk te vergelijken letterlijk, omdat ik nooit dezelfde testjes naast elkaar heb gemaakt. De keuze is voornamelijk ontstaan door het dwingende element van die nachtopnames. Dat zag ik niet lukken op Super 16. Het zal waarschijnlijk wel gelukt zijn, maar ik had ernstig het gevoel dat ik dat niet goed in de hand zou hebben. Dus vandaar de keuze voor video, of voor dit systeem. En het was ook niet zo praktisch om twee systemen door elkaar te gebruiken. Budgetair niet handig, maar ook qua look waarschijnlijk niet erg slim. Dus er is gekozen voor een consequentere aanpak. Als ik dit terugzie, ik zie natuurlijk zelf ook wel wat er weer aan mankeert. En iedere stap die je maakt, dan leer je de dingen beter te hanteren. Er zitten wel best een aantal shots in waar highlights een beetje klippen. Dat had ik beter in de gaten moeten hebben. Of andere spullen op de set om dat goed te meten. Zoiets. Dat komt voor. Het komt ook voor dat de scherpte niet echt helemaal goed ligt waar die zou moeten liggen. Dat is all in the game. Ik bedoel, als je... En dan bedoel ik niet eens omdat het niet goed is scherp gesteld. Maar we hadden bijvoorbeeld een wonderbaarlijk probleem dat... Dat we met een vrij warme camera naar buiten gingen, 's morgens vroeg een keer, om een shot te maken dat dat meisje naar boven klimt, met het dorpje in de achtergrond. En dan blijkt dat het eerste shot ongeveer scherp was, maar het was niet helemaal, om andere redenen niet zo goed. En vervolgens worden ze allemaal langzaam onscherper. En het komt gewoon omdat de hele camera en lens en whatever, die krimpt, want het koelt af tot, ik weet niet, het was echt behoorlijk koud die ochtend. Dus daar veranderen dingen en dat hebben we gewoon niet opgemerkt op zo'n klein zoekerschermpje. We hadden niet zo'n grote ding mee, zie je dat niet. Dus ja, is er uiteindelijk een shot ingekomen wat niet echt zo scherp is als je dat zou willen. Dus er zijn wel wat haakjes en oogjes op te merken. Maar als je dit naar 16 omdenkt, dat zou je dus moeten doen, want dat was je vraag. Denk ik dat ik niet zo makkelijk zo'n film had kunnen doen. Dat zat er niet erg in. Afgezien van het effect scherp-onscherp, dat gaat je ook op die manier niet lukken op 16 mm. Die scherpte-diepte is echt veel groter. Daarnaast
de manipulaties die je met zo'n camera kan doen om de sneeuw en de donkere kleding in één shot in balans te houden, dat zag ik op 16 ook niet echt gecontroleerd goed doen. Ik zeg niet dat het niet kan, maar ik geloof wel dat dit me hier een beetje hielp. 16 zou een andere look gegeven hebben. Dit geeft deze look, dit geeft dit karakter, deze setup en de camera ingeregeld zoals hij is ingeregeld. Op 16 zou het anders zijn geweest. Ik laat me liever niet uit wat nou beter is, want ik zou best heel graag sommige producties op 16 draaien, of Super 16 dus. En andere dingen ga je meer voor deze optie. En het is vooral van belang om te laten zien dat het een, naar mijn idee, best heel bruikbare optie is. Eerlijk gezegd was ik ook wel af en toe een beetje huiverig van, gaat dit nog wel goed? Maar ik ben niet echt ontevreden, dus is dat het antwoord? Ik had een paar hele kleine inhoudelijke vragen. De dame, over het geluid. Hij was niet op de set, maar hij heeft sound design gedaan. Ja, moeilijk woord. Het is 99% direct geluid. Wat er niet gelukt was, was er wild en konden we dus op die manier vervangen. En het is vaak vergezeld van nepvoetstappen en nephandelingen om het iets closer te maken. En het is allemaal in stereo opgenomen. Dus daar waar dat zinvol was, daar konden we dat ook zonder probleem gebruiken. En vaak was het natuurlijk niet zinvol, omdat we dan dingen hoorden die we niet wilden horen in stereo. Maar al die effectgeluiden aan tafel eigenlijk, die allemaal versterkt zijn en wat vervormd, wat is daarmee gebeurd? Zijn die later toegevoegd of is dat ook allemaal echt? Ik weet niet welke tafel je bedoelt. Aan het begin zit er aan tafel. Als ze eten, dat is gewoon direct geluid. Ja. Daar is niets aan veranderd. Als ze borduren, dat is allemaal nagemaakt. Het enige wat je daar aan direct geluid hebt. Omdat het draaiplateautje zo. Ja, maar dat maakt een hele mooie kraak, wat wel een soort continuïteit geeft van de vrouw, van de moeder die rondloopt. Ja. Dus die kraken en knarsen die erin zitten, die komen waarschijnlijk uit het cameradepartement, maar zijn door ons toch gebruikt om aan een karakter te hangen. Want camera's bestaan helemaal niet in film, tenzij je ze ooit een keer ziet. Dus dan komen ze toch ergens anders vandaan, die geluiden. Nee, maar het borduren en al die dingen, dat is nagemaakt. Maar ja, eigenlijk ook daar is het vaak een combinatie van het direct geluid met folie. Ja. Ik even vraag, heb je alles met die Zeiss Nikon ZF-lenzen gedaan? Ja, zodra die latest depth of field adapter erop zat, zaten er altijd die Zeiss-lenzen op. Met één uitzondering, er is ergens één teleshot. Een paar uitzonderingen zijn een paar teleshots gedraaid met een Leica lens, een 70-180 mm. Met extender ook nog. Ja. Maar verder altijd dit type lenzen. Wat ook wel een tikkeltje een apart karakter geeft. Zijn wel tamelijk lenzen met een eigen film. Maar het werkt goed qua scherpte, dat ging allemaal. Ze zijn natuurlijk niet echt voor film gemaakt. Nee, de fysiek gaat het heel goed. Ik bedoel, ik kom straks maar even voelen. Dat werkt best heel plezierig. Die stomme Nikon lenzen, de scherpte draait precies de andere kant op. Maar als je nu weer een volle focus erop zet, dan komt het dan weer goed. Dus dat valt mee. Verder, wat er op speelde was af en toe een tikkeltje chromatische aberratie op hoog contrastrandjes. En ik ben er niet uit of dat uit de Zeiss lens komt of uit het hele optische systeem met al die prisma's kan ook nog. De camera zelf, als je die zonder al die lenzen gebruikt, heeft hij daar niet zoveel last van. Omdat hij al draaiende die chromatische aberratie er gewoon uitrekent. Dus hij corrigeert dat zelf, softwarematig. Daar liepen we af en toe tegenaan. Dus op hoog contrastrandje bijvoorbeeld, als je een donkere bergrug hebt met een knalwitte lucht erachter, dan krijgt hij een rood randje. Dat viel overigens in post vrij makkelijk te corrigeren door die kleur rood te selecteren binnen een venstertje en dan was hij weg. Dus dat trad op. Zo.
vragen zich een beetje op. Ik wil jullie ontzettend bedanken en feliciteren met dit project. En we hebben een... En jullie bedankt voor deze avond. Dus als iemand dat even wil kijken, dan voelen.